Ja, ik vind het wel spannend, maar. Ik ben wel blij dat ik eindelijk mijn verhaal kwijt kan. Je hebt wel een goed verhaal te vertellen, hè? Kees. En waar begon het, Caroline? Ja, via Lexa. Daar kreeg ik contact met Kees. Ik ken Kees van zwemles. Hij had een hele grote kippenboerderij. Daar was hij dag en nacht mee bezig. Hij noemde zichzelf ook Kees, de kippenkoning. Het was een heel groot kippenpark. Chicken heaven! En je kon het een foto met een kuiken. Die is alleen al 6 euro, 4 euro. En hij liep er ook wel behoorlijk mee binnen, hoor. Ja, voor 8 euro kon je ze ook doodknijpen. Daar verdien je veel meer geld mee. Ratjes. Kijk, het mooiste zijn natuurlijk als er over de hele wereld er gewoon 30 grote chicken parks zijn. Hij was heel muzikaal. Cheer all the bulliers, lay down your wings. People talk, talk, talking about the chicken king. Ja, toen hij zijn eigen schuur in de fik stak, toen dacht ik wel, hé, de rivier is niet helemaal goed. Ja, kippen, krokodillen. Ja, er zitten krokodillen in, hè. Dat vond ik wel leuk, spannend. Ja. Had op een paar moment dat hij een ecstasy lab in de schuur. Toen ben ik gestopt met daten. En toen werd hij gek. Dit is liefde, dit is liefde. Caroline Mandjes, je stomme perenkop. Sorry erop. Hij zette zelfs een tv-internetzender op om mij zwart te maken. En die gingen alle remmen los. Ja, je kijkt weer naar Tok Tok TV. Ze is laatst te zien bij KFC. Van de smeerlaar. Lekker kippie. Ik knal zo je kop eraf en ik lik het bloed nog op ook. Vuil goor takkenwijf. Ja, op een bepaald moment is hij toen met een groep vrienden mee gaan doen aan het Eurovisie Songfestival voor Oekraïne. En toen speelde hij accordeon. In één woord, gek. Maar niet leuk gek. Knijpje, op de show. Vanaf volgende week zijn ze er weer bezig. Zijn ze weer te koop in de shop. Hebben ook weer t-shirts, die komen er ook weer aan. Toen ik stopte met appen, toen ging die 5G de schuld geven. Ja, ik heb die zendmast in de fik gestoken. What the fuck you? En jij ook, Alimantjes? Ik hoop dat die lockdown lang genoeg duurt, zodat hij mij vergeet. En anders schiet ik hem dood. Net als bij mijn vorige man.